Hij doet een werving- en selectiedag voor in principe 2 kandidaten die dus ploeg weer onvullen tot een complete ploeg. We gaan natuurlijk een beetje zoeken naar de toekomst. Wat is de ploeg die we trainen? Hoe staan we ervoor in functies en in leeftijd? Dus het wordt tijd om weer 2 vrijwilligers te werven voor onze post en voor de toekomst. Ik heb interesse in het vrijwillige brandweer zijn. Je kan iets betekenen voor de maatschappij, voor het dorp en de omliggende dorpen. En het is natuurlijk hartstikke spannend. Nou, wat ik zag, dat is heel kort. Helemaal niks. Ik had dus verwacht dat ik wel wat zou zien, maar je ziet echt helemaal niks. Dus je doet alles op de tast. En dan ben je wel afhankelijk van je buddy op dat moment die achter je loopt. Het belangrijkste is zowel fysiek als mentaal. We zien natuurlijk eigenlijk wel wat jonge blusgasten voor de toekomst. En dat is zich ontwikkelen naar bepaalde functies. En de functies binnen de post ben natuurlijk brandweerchauffeur en bevelvoerder. Alles Ja. Oké. Nou, we doen deze dag hona. Dan geven we als ploeg geven we mij ook evalueren hoe wie de kandidaten, hoe reageren ze in de container en hoe gaan ze met spullen om. Dan is het, dan willen wij zo 2 weken een selectiemeidje mensen op hecht te brengen. Dan is het een stageperiode van 3 maanden. Na die 3 maanden dan maakt ze voor de keuring en dan gaan ze de opleidingstraject in.